Bijvoeglijke naamwoorden. Een bijvoeglijk naamwoord zegt iets over een zelfstandig naamwoord. Het bijvoeglijk naamwoord kan tussen het lidwoord en het zelfstandig naamwoord staan. Dat zie je in de volgende zinnen. Ik heb een hekel aan het slechte weer. Hij bibbert van de ijzige kou. Zij geniet van de stralende zon. Het bijvoeglijk naamwoord kan ook verder van het zelfstandig naamwoord vandaan staan. Het weer deze week is slecht. Het bijvoeglijk naamwoord slecht zegt iets over het weer. De kou is ijzig. Het bijvoeglijk naamwoord ijzig zegt iets over de kou. De zon is stralend. Het bijvoeglijk naamwoord stralend zegt iets over de zon. Nu heb je ook gezien dat het bijvoeglijk naamwoord twee vormen kan hebben. Een lange vorm en een korte vorm. Grote, groot, dikke, dik, slechte, slecht, ijzige, ijzig, mooie, mooi. Geef aan welke bijvoeglijke naamwoorden in de zinnen staan. De oude school staat aan het eind van de lange weg. Oude is een bijvoeglijk naamwoord dat iets zegt over school. Lange is een bijvoeglijk naamwoord dat iets zegt over weg. Het huis van die leuke jongen is groot. Leuke is een bijvoeglijk naamwoord dat iets zegt over jongen. Groot is een bijvoeglijk naamwoord dat iets zegt over huis. De laatste tijd geeft onze leraar Engels makkelijke toetsen. Laatste is een bijvoeglijk naamwoord dat iets zegt over tijd. Engels is een bijvoeglijk naamwoord dat iets zegt over leraar. Makkelijke is een bijvoeglijk naamwoord dat iets zegt over toetsen. Maak van de korte vorm van het bijvoeglijk naamwoord een lange. De lange vorm van boos is boze. De lange vorm van humeurig is humeurige. De lange vorm van groen is groene. De lange vorm van klein is kleine. De lange vorm van zacht is zachte. De lange vorm van droog is droge. Maak van de lange vorm nu een korte vorm. De korte vorm van uitstekende is uitstekend. De korte vorm van gewenste is gewenst. De korte vorm van gele is geel. De korte vorm van bewonderenswaardige is bewonderenswaardig. De korte vorm van leuke is leuk.